Nou ja, ik ben 15 jaar en ik zag een vakantiebaantje. Dus ik brak mijn fiets. Ik denk eens even op een golfbaan, ik zit niks in. Wat de helling is voor mij. Ja, ik kom eraan. Ja, dan krijg je wel balsjes zieken. Nou, prima. En ja, ik heb mijn hoveniersopleiding aanmaken. En toen kreeg ik een opleiding greenkeeper aanboden. En ja, nu ben ik trekken hier ongeveer verder en nu ben ik hoofdgreenkeeper op deze golfbaan. Maar ik bepalen wat het onderhoud is. Ja, dat is gewoon dat is echt mijn vak, mijn passie. Ja, daar ben ik trots op. Wat voor nieuwe ding is dit? Ja, dit is een greenroller. Hier proberen we de greens op snelheid te krijgen. Het is een uiverapparaat, maar ik wil bijzonder om op te rijden, want het is net zomaar iets. Wat is een greenkeeper? Een greenkeeper is gewoon een vakgek. Hij moet gek wijzen op het gas, gek wijzen op de natuur, gek op machines. Ja, het moet een passie wijzen om dit te doen. Als het een passie net is, dan is het koud tune. Als ik dit meen zo schuur heen, dan denk ik, nou, dat ken ik echt wel. Maar dan onderschat ik in werk, hè? Ja, ik denk net dat het goed komt. Maar dan moet je het een keer proberen, hè? Maar ja, dan doen we dat hier net. Dan doen we het maar even op een oorstukje gas, want dit is voor de green. En dat lijkt me net verstandig dan. Want zoek ik de boel vergrienen en waarom dan? Nou, ik denk dat dat doordost, want het is echt specifiek zijn was meest. En als je daar zo op omvliegt, dan denk ik dat we een hele rare baan hier krijgen. En ik wil wat golfers horen hier. Wat is hier aan de hand? Ja, wat vijand heb ik op een golfbaan. Dat ben ik zo onder is de roeken. En de roeken die hieten de e-meld op. En die e-meld die zit hierin. Dat is het larfje van een langpootmug. En ja, die roeken vinden dat heerlijk. En ik wil er wel graag van nou. Dit is echt een nachtmerrie van de greenkeeper. Een hele grote nachtmerrie. Ze kunnen in je nacht zoveel eens keer aanrichten dat wij het gewoon net met kwijt eruit. En wat kist je nou aan het doen? Maar mooi niks in wel. Helemaal niks. Maar het eerste wat we mooi doen is herstellen. En het plagje weer rondlezen en hopen dat die roeken vandaag net komen. Ik hiet wel weten. Ik weer stiekem in de nacht even heen en keer en ik kies een sarrebosjes in sodemieter. Kijk, daar je net een keer inhuren daarvoor. Want ja, ik mooi het net. Nee. Wij houden van een strakke nette green, die golven ik, maar als ze dan een bal spelen en de bal landt op de green en er zit een putje in, een pitsmark, nou, dan ben maar enkelen die dat maatje, dat ben ze net al hè? Ja, heeft er wel eens even in beteer hoor? Dat heb ik wel eens, ja. Soms waarderen ze dat en soms waarderen ze dat net. Maar als het uitloopt waarom en waarom ze dost, dan hebben ze er wel begrip voor. De mooiste golfbaan is een golfbaan zonder golfers. Alleen ja, daar komt het ik net goed. Goedemorgen, welkom op het verkeersplein van Shell en Veilig Verkeer Nederland. Mijn naam is Ramon en wij gaan het komend uur met jullie even het verkeer doornemen. In het verkeer moet je soms heel snel kunnen reageren. Let op wat ik zeg. Rechts omhoog. Links omhoog. Rechts omhoog. Rechts omhoog. Ja, zie je? Mag ik je hem wat vragen? Ja. Wat leer je hem van een moord? Hoe het veilig is het verkeer doen en dat is het veilig maar leren en dat is gewoon maar stekken bijvoorbeeld als een hoek omgeest. Dat we
de handmatten uitsteken en dat bij die toskut en dat er een stopbord is, dat er dan 3 seconden bepaald maar stoppen, maar dan mag je zelf net tellen. Dan mag je 2 keer naar rechts en 1 keer naar links. Want het geldt best als het aan die kant stiert en dan rijdt hij bijna geen auto en aan die kant wel, dan mag je 2 keer aan die kant zien. Nou, dat je eerst moet wachten en dan 3 keer links, rechts en links moet doen. En dan mag je eigenlijk niet tellen, maar dat is eigenlijk het tellen. En bij de vrachtwagen waar de dode hoeken zijn, dat heb ik ook geleerd. En hier vasthouden met z'n tweeën op deze stoel. Nee. Ik heb wel eens eten. Wat is een derde hoek? De hoek is, nou kijk, als er een auto bijvoorbeeld aankomt of een vrachtwagen, dan kan je beter daar staan, want anders kan je heel snel aangereden worden.